Ich will euch nicht lange warten. Want hier oben, da stehen sie. Ganz zenuwachtig. Dat weet ik zeker. En want ze had 10 nieuwe liedjes ingestudeerd. Wij hebben toch al een heel groot repertoire. Dus daar kunnen we vanmiddag van genieten. Dus nu, dames en heren, kijkt u de ogen uit, want alleen voor u gaan ze zich gans in het neus gestoken. De Mozelzanger, onder leiding van de Yeah.